Welkom bij Vastelavondskriebels. Het vastelavondsprogramma wat u op de hoogte hield van al het vastelavondsnieuws. Met vandaag zijn we weer in Bauxum bij het Midden-Limburgs Liedjesfestival. Zit hier een deelnemer vandaag? Ik ben geen deelnemer, maar een enthousiaste toeschouwer en fan. En wem gaat er zingen? Mijn eigen kleinkindje Stefan de Grote. Mijn zoon gaat zingen. Uw zoon gaat zingen. Heeft hij er lang geoefend? Niet lang geoefend, maar hij is al heel veel jaren aan het zingen. En hij heeft dit jaar voor het eerst een liedje uitgebracht. En dat heeft het gehad in het Wierter Liedjesfestival. En nog zit hij. En volgende week zit in de halve finale van de LVK. Dus het gaat eigenlijk wel leuk. Heel spannend. Hier met jou. Ja. Wie heet er? Stefan Wolter. Heel veel succes. Liedje is net wie zich, dat is zo schoon. Dankjewel. Hoi, charmeur, hè. Ja, dat zien we nog niet uit, want we zien als ene laatste. Dus of het zingen of kweken werd, ja, dan mogen het volk dadelijk oordelen. Dat is de vraag, inderdaad. Welk nummer gaat je zingen? Het nummer heet Geslaagd. Geslaagd? Oh, dan is het al geslaagd voordat je begint, of niet? Ja, maar we zijn denk ik wel al goed doorgezakt voordat we dadelijk geslagen. Dus, wie maakt? Zeg wie Sean, en wie heeft het geschreven? De schrijver is Bas Poels. Dat is de presentator van Hovens. Je kunt natuurlijk ook goed doorspelen. En dat is de schrijver van de tekst. En Peter Franco heeft de melodie gemaakt. Dat is wel slim, hè, jongens. Dat je de presentator heb je dan ook al op een handje. Ja, ja. Zo moet je een beetje een clubje maken en dan red je het wel. Presentators, jong, die doen het altijd goed. Dat kan ik je vertellen. Zeg maar, het tweede is, hij is ook dicht bij de jury. Hij staat ook heel dicht bij de jury. Ja, dat weet ik niet. Daar zeg je helemaal niks over. Ik denk dat je al een streepje voor. Dus ik denk, dat is zeker geslaagd. Ja, het werd geslagen, absoluut, absoluut. Kunnen we dat even naar de camera zeggen samen? Even denken. 1, 2, 3, het werd geslaagd. 1, 2, 3, het werd geslaagd. 1, 2, 3, het werd geslaagd. Vanaf de duurtoon aan de tand en zijn keurwijk. Kijk voor zo'n mensen zijn kuntje. Wat wagen uit, wat hield er toe? Bos mij bij, dat is lekker wakker op het weer. Dit zijn de fiches zoals hoe hard een vezigheid. Je raakt je weet ik schot, hoe jou weer. Waarom ijs komt het buffet? Weer de stad, ja, ziet nog net zo over, ik kan het compleet. Dit is zo'n schoen. Niks een gekkigheid in tieren. En voor als onzin was verwet. Als de koek aan anderen hebben wij samen weer gelachen. Gezongen, een 10 uur gevrongen. Van tot ons geslagen, de kroon gehangen. Als zesde een heel uur gedood. Ja, hier stond er dan. Wie de grote act van vanavond, of niet? Sowieso een grote act, ja. Met hoeveel man zit je? We zijn vanavond met 24. Nou, dat mag echt wel een act van formaat nemen, of niet? Wat blijft? Dat mogen we een act van formaat nemen, of niet? Ongetwijfeld, zal ik je daar ook zeggen. Wat gaat je zingen? Gaat gelukkig meer, langer. En lang vergeoefend?
Ja, we hebben lang geoefend dit jaar. We hebben nog nooit zoveel geoefend. Dus, hoi ik maar vast. Ik ben heel benieuwd. Zit je ook al flink aan het smeren? We doen vanavond bewust rustig aan. We hebben eigenlijk geen herhaalde repetitie. We staan volgende week in de halve finale van de LVK. Dus we willen wel natuurlijk naar voren komen. Laten ons verrassen. Ongetwijfeld. Laat ik gaan. Dankjewel. Succes. Ik hoor net dat je echt een formatie hebt, of niet, van heel veel man. Een wat? Dat je een hele grote formatie hebt van heel veel man. Hey, heel veel man. Pino 2 voetbalelftallen bij één of niet? Pino. En we gaan altijd in een formatie voetballen, maar ook informatie op het podium. Gaat je scoren vanavond? Dat hoop ik. Ik zal zeggen, even de jury omkallen, of niet? Nee, dat doen we niet aan. Heb je niet nodig? Nee, we doen het op eigen kracht. Ja, niet nodig wil ik niet zeggen, maar op eigen kracht wil ik het wel doen. Dan wens ik je veel succes. Dankjewel, hè. En een goede keilen weg. Er kriebelt het weg langzaam in de pens. De dagen werken op door en de nacht misschien het lang. Langzaam heet het zuren in de hens. In het Limburgse land steekt er minus aan de kant. Was geloof ik, viert door iedereen. Al steekt de ganse wel in brand, zit de Sahara zonder zijn. Wat vind je ervan vanavond? Erg gezellig. Ja? Ja. Wat je ervan verwacht gaat? Dat is de eerste keer dat we hier zijn, maar dat is wel leuk. De meute weer. Doet je ook zelf zingen? Nee. Oh, dus alleen supporten? Nou, dan wens ik een schöne avond. Dank u. Van een friedhof in mijn streek, toen het mocht op plein boek. Zien de kleuren rood-geel kleur, werd gedronken in de hoek. In het Limburgse land, steekt er minus aan de kant. Het was geloving, viert door iedereen. Wem doet er met vanavond? Kleinzoon met de goede vriend. Wie schoon is het om dat te zien op een bühne? Wie schoon is het om dat te zien op een bühne? Enig, geweldig gewoon. Ik zie het, je bent heel erg trots, hè? Ja, en ik geniet er erg van. Schöne avond. Ja, dankjewel, hè. Ja? Het is natuurlijk niet de eerste keer dat we op dit podium staan, maar het is de eerste keer wel vechten voor de overwinning. Dat ken ik best doen. Nou, heel schoon. Veel succes. Dankjewel. Jongens, je zit te laat. Ze zijn al binnen boven. Nee, we zijn altijd een beetje te laat, maar dat komt goed. Kom. Rennen. Meer gezien dan wat was er over de koeren op de opkom. Als die jongens het weer van gaan bedienen, en hier al maar even stil te staan. Dan kent zoals de huren wie de buren, dat je de ganse grond. Leven strekt nog stil, als de loven is gezond. En lieve nog een stukje zanger, doet dat gisteren goeie morgen. Nog een Zwitserlander.
de vastelovendwinkels beginnen aan de keer wel het scheuren. En zussen het gebeuren wat het worden. Nog de schoonheid geen zin. Daar zingt de ganse zaal. Zo doen als het maar keer. We lieven nog het Zuidse langer. Toen het gisteren gooien is. We lieven nog het Zuidse langer. En wie nog steeds het zien of wij kijken is. En wie de schutste van de schoon momenten vangen. De morgen wordt het zeer heel hangen. En wie we nog een stukjes langer. Jij zou laat genoeg te laat om het schutje vanzelf weer goed zal doen. Wie we nog een stukjes langer. Toen dat gisteren voor je burger is. Wie we nog een stukjes langer. En wie nog steeds dat je nog meekijken meer. We zijn zeer tevreden. Ja? Is het goed gegaan? Ja, super. Ja. Helemaal bezwet? Hartstikke. Goed zo. Ben je tevreden? Jazeker. Goed zo. Groot succes of niet? Dank je. Was het een succes? Oh, geweldig. Geweldig, geweldig. Top gewoon. Ja, één woord. Ik zag informatie, hè. En wat vond je ervan? Ja, goed, hè. Ging goed. Zeker. Eén woord. Ging super. Super, hè. Top. Top. Volgend jaar weer? Zeker. Keizer, Kazer, Admiraal, we waren geniaal. Heerlijk, ging heerlijk. Hallo, doet je ook met vanavond? Ja, we moeten nog ergens tegen de 20ste ergens. Oeh, dus dat is nog even wachten. Ja, we moeten nog volhouden. Oeh, Ik heb nog Paula. een pauze en een paar rondjes. Dus, Gaat dat helemaal goed komen of niet? ja, of niet, maar ja, dat mag Dat ik is niet zo steeds gek. joliger, denk ik. Ja, nou goed, mag verder niet zo weer voldoen. Weet je wat het voordeel is? Ja. Het publiek is dan helemaal los. Oh, ja, nou. Ja, goed. Het wordt nog een beetje kapot met hier, dus dat kunnen we gewoon weer doen. Veel succes. Kijk, dankjewel, dankjewel. Is de zware taak, die werd gezwet of niet? Oh, ja, dat is echt warm, hè. Vooral de stekjes steeds. Oeh, dat is zwaar of niet dan? Ja, zwaar. Het zijn zoveel nummers, zoveel teksten, zoveel leuke dingen die voorbij komen. Het wordt alsmaar warmer, dus het wordt alleen maar zwaarder. Ja. Ik kan niet meer je voorstellen, joh. De jury zit hier mensen. Oh, kijk hier ook, meneer. Ik zie, en u ook de zware taak hoor, vanavond. Oh, verschrikkelijk is het. Om een winnaarroute op. Het wordt alleen al warm mee. Alleen of we dat zien helemaal. Dat is de sfeer. Heerlijk is dat toch? En ieder jaar opnieuw geweldig. Ja, super sfeer of niet? Heb je al een winnaar een beetje in het oog? En nu heb ik inmiddels al gezien, maar of dat gebeurt moet er nog hier van nummers komen. Maar één heb ik gezien. En volgens mij zijn het allemaal winnaars of niet? Sowieso. Veel plezier vanavond. Doe zo even vanavond. We hebben nog hier een titel gewoon. De vuurt tot de 12 uur is en dan gaan we helemaal uitstaken. Ja, geweldig. Zeg en Geer ook, en u ook de zware taak om een winnaarroute te zoeken vanavond of niet? Ja, heel zwaar. Ze liggen allemaal heel dicht bij elkaar. Hoe letten we op allemaal? Ja, gelukkig hebben we een categorie waar we mogen letten, maar ik let vooral op wie het het totaalplaatje. Het moet toch de zaal moet hij gaan vangen, hè? Dat moet het maken en maar het is moeilijk, zeker weten. Want er zit veel talent bij, of niet? Ja, hartstikke veel. Het enthousiasme is er zeker niet minder. Ja, geweldig. En ze kriegen allemaal de zaal goed met. Zeg maar één vraag, hè. Zit je er ook om te kopen? Nee, echt niet. Niet? Potverdorie. Nou ja, kijk, daar staat ook al in. Misschien wel. Oh ja, kijk. Die, ja, ze is zo een beetje om te kopen. Dat moet voor heel veel zijn, maar... Kijk, helemaal goed komen, want
de crisis is voorbij, of niet? Ja. Veel plezier vanavond. Dankjewel. Een schoon evenement heb je vandaag weer, of niet? Ja, dat is eigenlijk een super schoon evenement. Ja, we worden benaderd door de stichting om dit te organiseren. Ja, als vereniging denk ik, hey, dat is toch wel eens een keer het angst, gaat leuk. Ja goed, we hebben met z'n allen flink de het moe gestoken. Ja, dat we je short piers neer kunnen zetten. Dus en zo te zien binnen, lukt het aardig. Het zijn heel veel deelnemers die meedoen, of niet? Ja, we hebben er 23 vanavond op het podium staan. Dus, en ja, van Einzelgangers tot grote groepen. Ja, dat is echt een groot feest. Echt een ideaal begin van het jaar en van het seizoen dus. Sean, want de hele zaal zit vol, de sfeer zit er goed in. Voor herhaling vatbaar, denk ik, of niet? Eigenlijk wel, alleen het gaat elk jaar naar een andere plaats toe. Dus wat dat betreft, we zullen de beste dingen nog wel eens willen doen dit te zien. Maar het is met de Limburgs Festival, dus het gaat natuurlijk ook door de provincie. En ook dat is goed, maar ja, dat is top. Echt helemaal top. Sean, om te horen. Veel succes! Ja, dankjewel. Dames, hier mogen voor de innerlijke mens zorgen vanavond. Dat is heel voornaam. Dat dacht ik, dat zeker weten. En niet alleen de alcohol, hè, maar ook een goede bodem, toch? Ja, absoluut. En ik zie, er is goed gezorgd, hoor. Het ziet er goed uit. Best gedaan met z'n allen. Ja. Dankjewel. Schoon avond. Hetzelfde, veel plezier. Echt waar? Ja, eigenlijk van Meerlijk, maar... Zeg, en hoe komt die naam vandaan? Ja, dat was mij de vraag is. Wij hebben het verzonnen. Wij hebben de naam verzonnen. Wij hebben de naam verzonnen. Ja, de naam is al 10 jaar oud, dat weet ik niet meer. Dat is al zo lang... En wie is dat zo gekomen? Ja, ik denk met een groot beeldskop en meer een beetje zatervloeiend erbij. Dus lang geleden en geen met hem meer. Maar als ik het zo om me her zijn, heb je een persoonwerkjes bij je of niet? Wat dan weer? Als ik zo om me her kijk, heb je een persoonwerkjes bij je of niet? Ja, ik denk... Laatst voor, maar goed. Ja, met 20 man hier, maar ik denk 15 van de groep en 10 man met een bugs gaan, dus echt de werk is ja. Sean, veel succes vanavond. Ja, dank je. Smaak het weer, heren? Is goed, lekker, Amstel, lekker. Ja, nee, kijk maar. De keel smeren, wat je... Ja, dat dacht ik al, van de spanning. Ja, van de spanning. Ik moet zo, dus... Jij denkt er maar vol. Het voor die valse noot dan maar aan de kant zitten. Ja, maar ik hoef met de playbacken, dus dat maakt niet uit. Oh, super! Hoe mag ik dat niet zeggen? Mensen, dat is live. Dit is live. Dit is live. Oké, open. Weer zit live. Hey man, alles goed? Zie je, met een heel schoon nummer. En hier zit de tekstschrijver. Ja, en de manager. En de manager. Ja, en ja, er krijgt grotenlisten bij hoor. Dubbelig staat bovenaan. Ja, en die managers, hè, die zijn altijd knorrig. Ja, maar hij is wel vol van ons. Hè. Ja, wij doen het goed. Ja, maar ik moet wel altijd de bus betalen. En ook nog de bob zijn, zeker? Ja. Ja, wacht, dan doet het weer even achter de rug. Dit is de eerste. Jongens, we zijn heel content. Goed zo, veel plezier. Nee, ook. Vertel me, Wim Bussen. Ik ben Prins Norbert de Eerste van het Kwekkerterij Lim. En mijn spreuk is vastelovend, daar zit muziek in. Alaaf. Sean vastelovend. Dankjewel. Ook zo hè. Wim Bussen. Ik
ben Prins Edwin de eerste van de plekblossers in boksen. En wat is die spreuk? Boeren of beens en zonder even, samen gaan we 100% gas geven. Alaf. We zijn een schone prins, maar ik hoor net, wat zag ze? Zeg, ik heb nog vanavond. Morgenavond is immers anders in de beurt, dus dan moet je alles weer afgeven en is alles weer als vanouds. Dus nog 24 uur? Ja, plus minus. Ja, en dan is het afgelopen voor mij. Dan sluit ze wel af met een hele schone avond, of niet? Absoluut, dat pakken we even gewoon met. Had ze niet willen missen? Had je niet willen missen, nee, zeker niet. Schone wassalon. Hetzelfde, dankjewel.